Goedenavond, heren. Goedenavond. Stel jullie even kort voor van links naar rechts. Ja, ik ben Marco Bauer, voorzitter van de NKF. En? Mitchell Rozenboom, wereldkampioen schaarbankegelen. Ah, oké, kijk, en we zetten de camera al iets hoger. Kijk, daar zijn we, hoppatee. Zo gaat dat. En wij gaan het vandaag hebben over een hele speciale tak van sport. Even kort, Marco, waar gaan we het over hebben vandaag? Over het Duitse schaarbaankegelen. Schaarbaankegelen en niet zomaar kegelen. Nee, we gaan het hebben over een wereldkampioenschap wat er aankomt. Alweer in de Parkstadregio. Een wereldkampioenschap van 24 tot en met 26 juni. In de Kegelhal, het social project, daar onder bij die horeca-locatie onderin, dat cafeetje en daarachter die banen. We gaan dadelijk van de heren alles horen daarover, de specialiteiten, wat je moet doen en waarom dat je vooral moet komen kijken. Want ja, het is daar echt spannend. Ik heb het 4 jaar geleden ooit mee mogen maken. En gewoon fantastisch om te zien. Al die nationaliteiten die daar komen. Marco Bauer, goedenavond kerel. Dat is een tijdje terug, hè? Goedenavond, Reiner. Ja, dat is een tijdje terug, hè, jongen? Ja, ongeveer 4, 5 jaar. 5 jaar geleden zijn we hier geweest. Ja, 2018, kijk eens aan. Ja. En Mitchell, welkom. De eerste keer hier, hè? Ja. Hoe bevalt het? Ja, leuk, hè? Ja, is leuk. Ja. Zeker. Wij gaan het met beide heren hebben dus over dat schaarbaankegelen. Wie kan het beste uitleggen? Wat is het verschil tussen gewoon kegelen en schaarbaankegelen? Nou, het gewone kegelen, zeg maar het kroegenkegelen wat we kennen, is eigenlijk op dezelfde baan. En het Duitse schaarbaankegelen is gewoon een kegelbaan met een schaar in de midden, met een holling. En dan kunnen wij met effecten spelen om de juiste kegels te treffen. Ja, we hadden het in het voorgesprek even erover voor de beeldvorming. Hè? Hoe groot is de bal waar je mee kegelt? En hoe groot is de aanzet van de baan die uiteindelijk uitloopt, zeg maar, naar buiten? Nou, die kegelbal is 160 mm en de baan is een lengte van 18 meter. Van voor van de aanloop tot achter aan de vierpas. Dan beginnen we wel echt technisch te praten. Ja. Ja. En de breedte? 30 centimeter. Kijk, en dat wilde ik horen, want als je dan gaat schakelen, dan denk je van, nou, die kegelbal, die is de helft van de aanzet van de kegelbaan. Dus ja, dan heb je natuurlijk niet zo gek veel mogelijkheden, of juist wel. Nou, je hebt een bepaald opzetpunt, zoals wij dat noemen dan. Ja, enkele centimeters waar je de bal op moet treffen eigenlijk. En dan loopt hij zijn lijn. Ik ga even naar Mitchell. Mitchell, hoe ben jij in het schaarbaankegelen terechtgekomen? Ja, eigenlijk van kleins af aan. Mijn vader die kegelde ook. Ja. En als klein jongetje eigenlijk al in de maxi koos ik mee richting de kegelbaan. Toen nog niet in kegelen, maar toen ik een jaar of 4, 5 denk ik. Toen stond ik toch al met de kleine balletjes in handen, zeg maar. Want je hebt, voor de jeugd hebben we kleinere ballen. Oké. Die zijn 12 centimeter. Mm-hmm. Die zijn ook wat lichter. Mm-hmm. Ja, goed. En daar ben ik mee begonnen. En ben ik een tijdje tussenuit geweest. Ben ik gaan voetballen. Ah, oké. Ja, goed. Blessure opgelopen. Durfde de duels niet meer in te gaan met voetballen. Ik denk, ga het kegelen nog eens proberen. Ja, goed. Dat heeft heel goed uitgepakt. Laten we het zo zeggen. Hoe lang heb je eruit gelegen? 7 jaar. Dus van mijn 8e tot de 15e. Heb ik niet gekegeld, ben ik gaan voetballen. En wanneer ben je weer begonnen? Hoe oud was je toen? 15. 15. Hoe lang is dat nu geleden? Dat is nu 10 jaar geleden. Kijk, weten we meteen hoe oud dat hij is. En hij is niet de eerste, de beste hoor. Ja, de beste misschien wel. Horen we dadelijk iets meer over. Want Nederlands kampioenschap, wereldkampioenschap. We kunnen er het een en ander over vertellen, hè Marco? Marco, ja, jij bent volgens mij het meubelstuk van SKC, hè? Nou, niet echt. Niet het meubelstuk. Nee. Ik heb ook een hele tijd bij een andere club gespeeld. Ik ben nou weer teruggekomen sinds 2 jaar bij Hoensbroek. Mm-hmm. En dan sinds het overlijden van onze voorzitter van de Nederlandse Kegelfederatie een beetje het voorzitterschap overgenomen. En
proberen nou een doorstart te maken met de NKF. Ja, en je hebt natuurlijk ook het corona gebeuren gehad, dat niks mocht. Hè? Jullie mochten ook niks, helemaal niks. En dan weer even wel iets en dan weer niks. Hè? Ja, daar gaan we het dus niet over hebben. We hebben het eigenlijk al over gehad, maar goed. Even terug in jouw historie. Hoe oud was jij toen jij begon daarmee? Nou, ik denk hetzelfde als Mitchell. Ook door mijn ouders meegenomen in de kinderwagen. En in de kroeg op de kegelbaan slapen. En zo zijn we eigenlijk een beetje verliefd geworden op het spelletje. Mm-hmm. Ja, en steeds beter, meer trainen. Ja, je maakt van je hobby je sport. Mm-hmm. En dan probeer je op het hoogste niveau mee te doen. Maar ja, langzamerhand komt die jeugd. Mm-hmm. Links van me. Hè? Dan krijg je ze links en rechts om de oren van die jeugd. Ja. Maar dat is ook leuk. Ja. Hè? En we zijn super trots dat we zo'n getalenteerde spelers bij ons hebben. Ja, en wie kan dat nog zeggen? Hè? Wie de jeugd heeft de toekomst. En jullie hebben dat, hè? Niet echt veel jeugd. We hopen natuurlijk nou met deze uitzending dat heel veel jeugd komt kijken naar onze jeugd. Maar, ja. Hè? En ik moet zeggen, als voorzitter ben ik super trots dat, ik mag het nou wel even zeggen, hij is nog de hanterende wereldkampioen bij de jeugd en junioren. Dus, de amtierende wereldmeester, zegt de Duitser, hè? En dat niet alleen, hè, Mitchell. Nederlands kampioenschap heb je ook wel op je naam staan, hè? Ja, de afgelopen keer dit jaar 3 verschillende disciplines. 3 keer Nederlands kampioen geworden. Die disciplines, vertel daar even iets over. Welke disciplines zijn dat? En leg het even uit, ook voor die kijker en luisteraar. Ja, we hebben verschillende disciplines. We hebben het tandem, het persoonlijk. En we hebben het sprinten. En we hebben het NK, hebben we dat gehad. Sprint is eigenlijk gewoon 2 banen. Je hebt een linkerbaan, daar gooi je 10 ballen op. De rechterbaan gooi je 10 ballen op. En je speelt dan direct tegen elkaar. Degene die naast je staat en wie de meeste heeft, die gaat door naar de volgende ronde. Mm-hmm. Nou goed, toevallig heb ik die finale gewonnen van Marco. Ruzie in de tent. Ruzie in de tent. Tandem is eigenlijk echt gewoon om en om een bal gooien. Dus je bent met z'n tweeën bezig voor 1 getal te gooien. Dus je staat met z'n tweeën, ben je eigenlijk met elkaar gewoon 1 baan af aan het werken, zeg maar. Dus dan, de eerste bal gooi ik, de tweede bal gooit Marco bijvoorbeeld. Wat bedoel je met getal gooien? Ja, bij ons worden de kegels uiteindelijk opgeteld. Ja. Dus als ik een 9 gooi, telt dat als een 9 punten. Mm-hmm. Gooit Marco daarna een 8, hebben we 17 punten. Mm-hmm. Dat is eigenlijk in principe, zo ga je je getal opbouwen. Okay. En degene die aan het einde van die 120 ballen die wij gooien, wie dan de meeste punten heeft, die wint. Oké. En die laatste discipline, wat was dat? Persoonlijk. Dat is gewoon voor jezelf. In dit geval hebben we 80 ballen gegooid. Mm-hmm. 10 volle, 10 ruime. Dus je krijgt bij 10 ballen, eerste 10 ballen krijg je constant alle kegels terug. Maakt niet uit of je iets laat staan. En in het afruimen hebben wij wel een verschil met bijvoorbeeld het bolen. Bij het bolen krijg je na 1 keer afruimen alles weer terug. Mm-hmm. Nee, bij ons moet alles weg. Behalve de middelste, dat is de koning, die is heilig. En dan gaan ze omhoog en dan komen ze weer omlaag. Hè? Ja. Vol automatisch, zullen we maar zeggen. En verwoord het even goed, Marco. Het WK schaarbankegelen van... Het is eigenlijk de World Cup van de clubteams. Alle landskampioenen van alle landen waar meedoen, die spelen tegen elkaar wie de beste club is. Eigenlijk in principe, zoals met voetbal, de Champions League, is dat voor ons ook. Wij zijn dit jaar kampioen met Hoensbroek. Mm-hmm. En dan nemen wij deel toevallig in onze eigen hal. Dus wij gaan een gooi doen om de beste van de wereld te worden met ons team. Ja, dat doen jullie uiteraard goed. En even naar de teams. Dat bruggetje wat ik net sloeg via Bellini, dat betekent natuurlijk Samba de Janeiro, betekent Brazil. Zijn de Brazilianen weer erbij? Ja, een herenteam en een damesteam komen. Kijk eens, en als de Brazilianen in Eigelshoven zijn, dan kan ik u vertellen, dan gaat de samba daar helemaal los. Hè? Helemaal correct. Hebben ze ook bij zich, hè? Normaal zo'n trommels en weet ik wel allemaal. En hartstikke leuke mensen. Ik heb ze 4 jaar geleden mogen ontmoeten. En die spanning die daar heerst onder die Brazilianen. Temperamento. Welke landen zijn er nog meer, Marco? Frankrijk, België, Duitsland, Luxemburg, Brazilië. Ja, en dan... En Oranje. En Nederlandski, ja. Mitchell, voor jou, het hoeveelste WK wordt dit voor jou? Voor clubteams is dit mijn 2e. Mm-hmm. We hebben met Hoensbroek 1 keer eerder mogen doen. En dat was in 2000.
Nee, 3 keer. Dus de 3e keer. We 2 keer hebben we mee mogen doen. Dit wordt de 3e keer. Ja, de grote WK's. Dat is toch al 1, 2, 3... 3 heb ik er ook gehad. Ja. Ik hoorde het in zijn hersens kraken. Ja, ik moet het even vertellen. Tot hier. Ja, jongens, als jullie nou kijken, kwalitatief gezien, waar staat Nederland? Wat zijn de teams, laat ik zo zeggen, wat zijn de teams waar jullie rekening mee moeten houden, die echt goed zijn? Onze buren, levensgevaarlijk. De Duitsers. De Duitsers, ja. Ja, dat is natuurlijk het kegelen in Duitsland. Die gingen ook altijd naar Mallorca en zo met de kegelclub. Nee, dat is weer wat anders. Maar in Duitsland wordt nog veel gekegeld, denk ik. Hè? Veel meer dan hier. Ja, in Duitsland hebben ze nog een echte Bundesliga. En het niveau in Duitsland is best hoog. Ongeacht, wij kunnen dat niveau ook. Daar blijf ik altijd bij. Dat is te zien aan Mitchell en die andere jongens. We hebben ook die talenten wat het kunnen. Maar het niveau is daar in de competitie stukken hoger als bij ons. Maar desondanks, we hebben ook een hele leuke competitie waar we spelen. En ons niveau is ook goed. En als we dan meten kunnen met die toppers, dan kunnen we best wel vechten om de medailles. Jij zegt daar straks in de voorbespreking, jullie hebben wat jeugdleden, maar jullie kunnen er nog altijd meer gebruiken. Jullie hebben natuurlijk ook steunende leden. Hè? Ik ken er daar toevallig een deel van, die jullie een hart onder de riem steken en jullie steunen. Hoeveel leden hebben jullie op dit moment? Een stuk of 100 zoiets. Op dit moment wat hier aan socio kegelen met verschillende clubs. Maar ik zeg nogmaals, we zijn altijd op zoek naar jeugd. Iedereen is welkom op dinsdag. Die jongens, die echte toppers, nemen de jeugd onder de armen. Laten ze een keer een spelletje meedoen. En dan zien we wel wat. Of we 1 of 2 eraan overhouden. Kijk, en hoe kom je achter een verborgen talent? Alleen maar door het uit te proberen en te doen, hè? Want je hebt mensen die gewoon een aangeboren talent hebben. Zo is dat. Dat heb je met darten, dat heb je met, noem het maar, racen, Max Verstappen, ik noem maar even iets. Ook een aangeboren talent van de man. Dus, by the way, ze kunnen dan gewoon op dinsdagavond kunnen ze komen. Hoe laat begint dat bij jullie normaal? Vanaf 7:30 is iedereen gewoon welkom. En dus onze club is dan aanwezig en dan zien we eigenlijk wie daar is. En dan beginnen we gewoon te trainen. Ze kunnen meetrainen, ze kunnen kijken, ze kunnen vragen stellen. Dus als er iemand van 5 komt, dan moet hij eerst 's middags gaan slapen en dan... Nou, er is ook wel een minimumleeftijd aan, hoor. Oké, wat is die minimumleeftijd? Vertel het. Ja, Mitchell. Ja, wat is de minimumleeftijd, jongens? Nou, ik denk toch wel een jaar of 12. Een jaar of 10, tussen 10 en 12 is een goede leeftijd om te beginnen. En ja, van daaruit wordt het klaarstomen om eventueel kijken of het talent er misschien zit en om het er daadwerkelijk uit te halen. Ja. En dan zijn ze bij jullie in goede handen. Marco, even een rare vraag misschien, maar hoe is SKC Hoensbroek in Eigelshoven terechtgekomen? Nou, ze zijn altijd gevestigd geweest in Hendrik Sportpaleis, Hoensbroek. En dat is 14 jaar geleden is dat dichtgegaan, tijdelijk. En toen moest Hoensbroek een nieuwe clublokaal hebben. En toen hebben ze het socio gevonden in Eigelshoven. En daar spelen we nou al 14e seizoen is het nou, waar we spelen. Ja. En even een bruggetje naar Annie en Hein. Annie Egge en Hein Braken. Hè? De vorige beheerders die onlangs, van het pensioen aan het genieten zijn. Hè? Laten we het zo maar zeggen. Terwijl Hein natuurlijk wel degene is die banen helemaal blitzenblank poetst. Dat de ballen goed rollen. En dat het beste resultaat gehaald wordt. Nieuwe eigenaar, ja, dat is ook wennen, hè? Nieuwe beheerder is ook wennen, hè? Ik bedoel, als je zo lang met Hein en Annie, de ervaring hebt gehad met de kegelbaan en het hart wat Hein in die kegelbaan heeft zitten, hè? En dan komen daar ineens 2 anderen, hè? Ja, dat klopt, ja, maar in mijn ogen doen ze het goed. Marcel Verstappen, die doet het best goed. Hoe heet die, Verstappen? Verstappen, ja. Oh, kijk. Ja, hij doet het goed bij ons. Marcel Verstappen, hè? Marcel zei je, hè? Ja. Marcel Verstappen, je doet het goed volgens Marco, dus complimenten. En ja, je hebt een wereldkampioenschap in de hut, hè? Dus dat is niets. Wat wou jij dan nog? Jij wilde er nog iets aan toevoegen, hè? Net, dat je zei van, ja, daar moeten we ook nog even over hebben.
Oh, ik ben het weer kwijt, Reiner. Ik ben het helemaal kwijt. Waar moesten we het over hebben? Je bent toch niet nerveus in verband met de wereldkampioenschap? Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Nee. Goed, dus een hoop nationaliteiten daar. Mitchell, wat moet de kijker, luisteraar zich voorstellen bij dat wereldkampioenschap? Het begint op de 24e, 4, 5 en 26. Hoe zien die dagen eruit? De vrijdagmiddag beginnen we om 2 uur 's middags. Dat geeft de clubs ook wat tijd om op die dag nog af te reizen, zeg maar. Die jongens die uit Duitsland moeten komen en dames. Ja. Frankrijk, dat geeft in ieder geval wat tijd om er naartoe te reizen. Ja. Dan wordt 120 ballen gespeeld door, persoonlijk eigenlijk. Maar dat is dan in teamverband. Maar wacht even, volgens mij vergeet je iets. Sorry dat ik je onderbreek, maar de geweldige opening die jullie normaal doen. Ja, dat is het gekke bij dit toernooi. Die is er niet. Is die dit jaar niet? Nee, dus überhaupt bij de World Cup voor clubs hebben we die niet. Oké. Dat is eigenlijk omdat het ook gewoon best veel tijd in beslag neemt, zo'n opening. En goed, het is maar een weekend. Ja. Dus willen we de tijd nuttig besteden. Dus beginnen we gewoon zonder opening. We hebben wel een afsluiting. Meteen smijten. Juist. Met die ballen. Ja. Nou, dan beginnen... Ja, die beginnen natuurlijk niet allemaal, die teams, of wel? Nee? In principe beginnen de heren als eerste. Die beginnen op de vrijdag dan, vanaf 2 uur. En dat zal dan tot een uur of 7, 8 zal het doorgaan. Dus mij is om 7 uur start het laatste blok, dus tot 8 uur. Ja. En dan is het zaterdagochtend weer vroeg uit de veren. Want we beginnen weer om 9 uur 's morgens. Ja, dus je kunt niet even lekker onderuit gaan zitten, want die hebben de reis in de benen. Hè? Jullie natuurlijk niet, maar die hebben de reis in de benen. Die hebben dan al gegooid. En om dan zich nog even klem te... Nee, dat gaan die niet doen, hè? Nee, dat zit er helaas niet in. Op de vrijdagavond zeer zeker niet. Ja, want ze moeten ook ontbijten. Want ze moeten weer bij krachten zijn om goed te smijten, hè? Zeggen we dan maar. Ja. Maar goed, een tussendoortje daar kan je natuurlijk altijd krijgen. Zeker, dus altijd ruimte voor een drankje en een hapje. Dat is er altijd. Wij waren gebleven op den vrijdag. We gaan naar de zaterdag. Marco, neem jij het even over? Want Mitchell had het over de vrijdag. Ja, wat is zaterdag los, jongen? Mark en Eigelshoven, dat weten we. Dus de auto bij de scouting zetten, zeg je, hè, op de Anselderlaan. Als je daar de auto neerzet en dan een lekker wandelingetje naar het social project. En dan, zaterdagmorgen. Nou, de zaterdagmorgen dan starten de vrouwen. Om 9 uur? Om 9 uur starten de vrouwen de eerste ballen. Ja. Dan het eind van de dag, dan gaan we over naar de tennis spelen. Waar Mitchell net uit uitgelegd wat ook op de NK speelt. Dan speel je met je partner om de meeste punten eigenlijk. Er zijn de heren ook weer erbij. De heren ook erbij, de dames spelen dan ook tandem. Dus dat is een hele lange dag. Dus s'avonds 8 uur, 8:30 geloof ik. En zo, dan, dat is 12 uur de klok rond, man. Ja, de 12 uur de klok rond. Met scheidsrechters, dus die hebben hele lange dagen. De jongen aan de computer, hele lange dagen. Hopen dat de banen het doen. En jij bent voorzitter. Je zegt natuurlijk, dit is niet goed en dat is niet goed. En zo is niet... Nee, oké. Ja, ik hoop dat we alles goed geregeld hebben. Dat ik niet veel hoef te doen. Daar twijfel ik niet aan. Maar ik moet zelf ook nog spelen, ook nog. Ook nog. Maar dat maakt niet uit. En dan hebben we de zondag is eigenlijk de finale dag. En dan valt eigenlijk die grote beslissing wie de beste wordt. Want dan spelen alle spelers voor zichzelf, maar wel voor de club. En dan kan je de meeste punten verdienen eigenlijk. En dan kan je een beetje tactisch spelen. Dus dan kunnen we met die jongens poppetjes op de juiste plaats zien. Dus en als jij de prijsuitreiking hebt, hè, ik sta er altijd zo versteld van, want jij roept dan altijd iets, hè, van hubbel, zoebel, holz, weet ik wat. Doe het eens even voor. Nou, zoals Mitchell wereldkampioen is geworden, dan had ik toch een brok in de keel. Dat je dan even moet zeggen, nou Mitchell, 900, hoeveel had je? 920. 920, en dan zeg ik, Mitchell is wereldkampioen geworden met 912 holes. Holes, 912 holes wil in feite zeggen, punten. Dat zijn heel wat punten om te gooien in 120 ballen. Ja. Om die 9 ervoor te krijgen. Dat is dus op dat moment het hoogste op een NK, hè, waar we het er nou over hebben. WK, enig idee wat daar het hoogste is? Nou, er zijn verschillende wereldrecords. Dan moeten we kijken in de historie, in de geschiedenis. En ons baanrecord ligt bij 9,95. 9,95. Dat is net geen tientje, maar goed. Ja, dat is toch een behoorlijk getal hoor. Maar ja. Ik hoop niet dat het gekraakt wordt, dat het gewoon in de Nederlandse handen blijft. Nou, nog even een laatste woord. Mitchell en Marco, vul maar aan. Waarom moeten de mensen tussen 4 en 26 juni... of alle 3 de dagen naar het social project in Eigelshoven komen...
om dat WK schaarbankegelen mee te maken? Nou, ik denk dat het in de hal een hele mooie sfeer is om te zien. Maar ik denk ook dat wij kunnen laten zien dat kegelen ook topsport is. Kijk, dat wilde ik horen. En bewegen is goed. En er worden wat spieren bewogen, hè, Marco, bij het kegelen. Hè? Ja, als je geen goede warming-up doet, kan je een flinke hamstringbestuur oplopen. Ja, of een kuitbestuur. Kuitbestuur, ja. En dat is echt, ik ben er ook van mening, het is net als darten of als Max Verstappen doet, dat is topsport wat wij doen. Ja. En soms worden we een beetje geassocieerd met een dranksport, maar dat vind ik altijd Nee, dat kan eigenlijk niet goed op zijn plek. Nee, dat kan je op dat moment ook niet doen, want je moet je koppie erbij houden. Hè? Ja, en dat is ook een mentale kwestie. Je moet ook tegen de drukte kennen. Als die Brazilianen beginnen te zingen en weet ik wat allemaal. Er is echt wat los, hoor. Dus het is eigenlijk iets om mee te maken. Nog even, de voorloper van het WMC. Een internationaal gezelschap wat zich treft in het Social-project in Eigenschoven tussen 4 en 26 juni. Noem de landen nog even. Ja, Nederland, Duitsland, België, Frankrijk, Luxemburg en Brazilië. Kijk, en dan zeg ik in goed Nederlands op zijn dialect: jongen, bedankt voor de komst naar de studio. En zoals we altijd afsluiten in een item: adieu. Adieu. Nog even een belangrijke mededeling namens Marco Bauer en Mitchell Rozenboom. Want dat wereldkampioenschap schaarbankegelen, daar in Eigenshoven tussen 4 en 26 juni in het Social Project, daar is nog een goed doel aan gekoppeld. En wel het volgende doel. Voor elke 9 die gegooid wordt een bepaald bedrag gedoneerd. En dat wordt gedoneerd aan Stichting Gehandicaptenzorg Limburg, oftewel SGL. Dat is natuurlijk, daar krijg je een warm hart van, laten we het zo maar zeggen. Dus een mooi bedacht en goed doel, SGL, voor elke 9 die tijdens dat schaarbaankegelkampioenschap tussen 4 en 26 juni gaat vallen. Jouw hit, jouw nieuws. RTV Parkstad.